Janse tweeling en hun verhaal. Elkaars gelijken zijn ze en elkaars rivaal. Hier is hun moeder die hun het leven gaf. Want één zoon hield ze bij zich, die andere stootte ze af. Wie zag die tweeling sterven die verschrikkelijke zwarte dag? Als ze mokers wacht en hun moeder zag toen ze besefte dat zij broers waren, werd dat dood hun graf. Van die moeder zo vreemd. Zij was harteloos, ijskoud, noem het versteend. Breng haar naar voren, kijk goed voordat die oordeelt. Waarom zij denkt wat ze deed en deze vreemde rol speelt. Je zegt dat hij alleen een kind van zichzelf wil en niet die van een ander. Nou, dat is best eigenlijk raar, toch? Vindt u niet? Ik kan geen kinderen krijgen en ik kan er niet meer stoppen. Mijn man zei altijd dat hij me maar een hand moet te geven. Ik zat alweer met jong. Nou, dan heeft hij me vast een hand gegeven voor die peren. Zet schoenen maar op tafel. Hé, wees de zwarte katten voor. Mors met zout. Op onder lappen door. Schiegel knast. Barst en breed. Ik ben niet bijgelovig. God, de moeder spreekt. Ik ben niet bijgelovig. Hoort u dat? De moeder spreekt. Zullen we eens gaan luisteren naar het hartje van de kleine? Oké. Oh, dokter, ik zit me zo op te vreten met nog een kindje erbij. Maar ja, nou hebben we weer een nieuwe baan. Dus als ik een beetje schipper, dan redden we het net. Zelfs met nog een mondje te voeden. Mondjes, mama. Wild idee. Wordt een duivelsplan. Wanneer het wortel schieten kan. Het zwel en het groeit. Gevoed door nood, als een dubbele vrucht in de moederschoot. Geef er een aan mij. Vrijheid twijfel is het nu te laat, want deze deal is rond en de afspraak staat.